ging dat wel goed? Met 40 steeds. 40 vlaggetjes. Je hebt bij al die wedstrijden West. Ja, alle keer. Waarom in hemelsnaam? Ja, gezellig en mooi. En ben ik fan ergens van? Akrum. Wat staat achterop in het bord? Akrum? Ja, wees. Ja. Je hebt nou je eigen scootje. Ja, alsjeblieft. Ja, hier hebben we eigenlijk al jaren, hè? Zolang Pieter achter het stuur zit, is Akrum een scootje. Met wie de bal zit. Ja, een beetje bal zit. Nee, kijk hier maar inderdaad. Maar nou is het echt, hè? Ben je hem nou extra grutsk? Ja, wis. We zijn elke keer een beetje vernienig op Gjalt. Had de site dat dan praten we op Balten. Het is 11 in. Ja, wien. En het is vakantie. Even lekker een rozeetje. Even een lekker rozeetje. Heerlijk. Proost. Man, dit ziet er goed uit. Nou, dat dacht ik. Lekker hè? Ja. Dit is wel een luxe feestje. Een heel luxe feestje, maar dat moet ook. Voor waar is dit? Dit is voor de middenstand hier van. Dus ja, een lekker Spaans feestje. Lende, lamsfilet hebben, of lamsboutjes. We moeten even de tijd hebben nog, maar we proberen wat lekker van te maken. Maar is er zelf van mij eten? Nee, dat is net de bedoeling. Dit is het goede leven. Dat zou je wel kunnen zeggen, ja. Ja.